Hey iedereen en welkom bij de Making of Wonderland. Vanaf vandaag neem ik jullie mee achter de schermen en laat ik jullie zien hoe wij het aanpakken om een show te maken. Volgend jaar bestaan wij 5 jaar... Wow. Wat? Volgend jaar bestaan wij 5 jaar... Wacht even. Is het al 5 jaar? Oh my god, ja. Al 5 jaar. En dan wou ik toch iets magisch doen. En wat is er nu magischer dan? Een sprookje. En toen ben ik beginnen denken en denken en denken. En toen wist ik het. Alice in Wonderland. Al moet ik wel even bekennen dat het een tijdje geleden is dat ik die film nog eens heb gezien. Laten we daarmee beginnen. Kom. Het is tijd om films te kijken. Yes! Altijd leuk. Maar waarom is dat nu juist zo belangrijk? Wel, we moeten natuurlijk weten waar het verhaal over gaat. Dus we moeten het goed gaan analyseren. We moeten weten welke personages er allemaal in meedoen. Wat de relaties zijn tussen alle personages. En we willen natuurlijk ook weten welke scènes er allemaal in voorkomen. En de film gebruiken we ook om een beetje geïnspireerd te geraken. Want we gaan natuurlijk niet heel de film zomaar kopiëren. We gaan er onze eigen versie van maken. Laten we beginnen bij de tekenfilm. Er zijn natuurlijk nog andere versies van Alice in Wonderland, maar we gaan beginnen met deze klassieker. Yay! En als ik dan film ben aan het kijken, dan heb ik altijd een boekje bij de hand om leuke dingen op te schrijven of belangrijke dingen, dingen die ik niet mag vergeten. Maar vooral eigenlijk allemaal ideeën. Dus eigenlijk is dit mijn ideeënboekje. Ik heb dus daarnet de verfilming gezien van Alice in Wonderland van Walt Disney. Dus de originele tekenfilm. Eigenlijk is natuurlijk Alice in Wonderland een boek. Maar ondertussen zijn er ook heel veel andere films gemaakt van Alice in Wonderland. Bijvoorbeeld ook door Disney, maar met echte acteurs. Alice in Wonderland, geregisseerd door Tim Burton. Ook een hele leuke film. En er is natuurlijk al een musical gemaakt van Alice in Wonderland hier in België. Door Studio 100. Zij hadden een 3D-decor. Dat gaan we niet doen. Nee, die centjes hebben we niet. Dus er zijn heel veel leuke versies van Alice in Wonderland. Wij gaan onze eigen versie maken. Yes! Wat ook een hele mooie versie is, is de opname van een balletopvoering van de Royal Ballet in Londen. Zij hebben de show Alice's Adventures in Wonderland gemaakt. Het is zo mooi, zo kleurrijk. Daar laat ik ook nog heel kort eventjes een paar fragmentjes van zien. En dan ga ik verder aan de slag. Yes, yes, yes. Ik heb ondertussen heel veel ideeën opgeschreven in mijn ideeënboekje. Ook heel veel belangrijke dingen die ik niet mag vergeten. Die gewoon heel belangrijk zijn en essentieel zijn voor het verhaal. Dus daar ga ik nu een beetje verder mee aan de slag. En in onze volgende Making of Wonderland gaan we het hebben over ons script. Over de personages die we gaan gebruiken. Misschien al wel een beetje over het decor en de kostuums. Wie weet. Zeker kijken dan. Bedankt om te kijken en tot de volgende. Ciao!